Goedemorgen. Gelukkig zongen ze hier aankomst. Nee, we komen met enige regelmaat komen we in Kaatsheup. Ja. Maar het moet dan net lukken. Oh, We moeten er net eens tegengekomen. Goedemorgen. Bas. Jan van Zijn van Zeng van Lenderke. Sorry? Jan van Zijn van Zeng van Lenderke. Kent ze Ik weet niet, kregen we dat in een titeltje in beeld, Dinkse match? Ik denk dat ik heb passen. Vertel me even Jan, waar de naam dan precies vanaf komt. Ik ben Jan van Zijn van Zeng van Lenderke. Van Lenderke. Van Lenderke, ja. En Lenderke is een... Ja, vroeger worden vroeger was allemaal gaat bijnamen en zo gaat. Hè. Dus hoe dat Lenderke precies vandaan komt, dat weet ik gewoon niet meer zus. Dat wist de pap van mij, maar dat weet ik gewoon niet meer. Oké, maar dat het niet Lenders of zo met de achternaam? Nee, Maas. Maassen. Oké, van Lenderke. Ja. Maar dit is druk hè, met bijnamen. We hebben al verschillende uitzendingen gehad met lui, met bepaalde bijnamen en ze wisten zelf eigenlijk niet meer precies waar het dan vanaf kwam. Afkwam, ja. Ja, ja. Maar het rolde eruit alsof ze het nog duk zat gebroeks. Ja, ik zeg dat eerst keer en iedereen is aan het denken van, hé, wat zit hij allemaal vergeten. Dus ja, moest de Luther gaan denken zetten. Hè. Wat is er voor een wat is Reclame, dat? dat is reclame, sluikreclame. Oké. Oh. Hé, maar dan hebben we het toch verder niet over. Ja. Dikstijds zijn gewoon te schoefelen Ja. tussen de krotten. Ja, ja, ik ben net begost. Daar, voor de auto steden ben ik begost. Oh, maar de duist dit nog even voor de middag? Even voor de middag, ja. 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 Maar Ja, ik ken nog een alcohol, ik kan ze met helpen. Ik zit met z'n drieën, dus ja, ik heb er wat van maken en dan ben ik nog vroeger klaar. Ik heb er koffie en een ijsje, dan weet ik niet wat. over een koffie en een ijsje doen we veel, hè, Dat is Mitch? zoveel, ja. Nee, maar het is alleen... Ik let dan wel op of je het goed doet. Het is alleen voor die geschoten krat eruit te halen eigenlijk. Die maken zout en dan hebben ze wilde bieten erin staan. De keer daarna, achter 4 jaar, weer komen we bieten. En dan krijg je immer meer van die hoge kroten eigenlijk. Ja, hier is een drek in staan. Daar staat toevallig in de kleine. Daar staat er bovenuit een stuk. En Er staat er ook een klein beetje bovenuit. Ja, dat is blaad. Dat is blaad? Je moet in de stengel hebben. Daarachter staat ook weer een. Dan loop er even zich achter erin en dan is het goed. Ze stonden er nog goed bij in ieder geval. Dus dat is een soort van... Een biet is een 2-jarig gewas. Ja? Dus het tweede jaar ga je de biet zout maken van de suiker wat er gemaakt heeft het jaar ervoor. Ja? Dan maak er zout en die bieten hebben een koude vernalisatie gehad. Dus die denken dat de winter geweest is. Ik ben een tweede jaar bezig, ik moet een zout maken. Die zijn de kluts kwijt dus en die moeten we dus niet hebben. Dat bestaat dus gewoon bieten die de kluts kwijt zien. Ja, zo kan je het zeggen, ja. Simpel gezegd. Dikbis akkerbouwer. Ja. Dus daar is geen biersten of zo? Nee, heb ik gehad van 2003. 2003 zijn we gestopt met de koeien. En toen ben ik weer gegaan met ijs, kervenstalling en akkerbouw. Oké. En nu doe ik alleen de akkerbouw nog. De ijs heb ik verhuurd en kervenstalling is ook wat minder aan het werken. Niet meer zoveel aantallen, want dat is ook wel allemaal te zwaar voor de oudere mensen. Dus het over minder, een stapje terug. Ja. En mag ik vragen wie oud is ze best? 64. 64. Betekent dat ze bijna gewoon rentenieren? Ja, de boer kent het dominaire wild, maar de meeste boeren gewoon werken te kiezen eigenlijk. Dus ja. Wie nou stopt, die keus mag iedereen zelf. Hè. Maar ik ben wel van plan om binnen met druk, want Boempa heeft niks doen en ergens een ver weg gestaan in de zon te liggen, daar best wel niet voor geboren. Dus, nee. Nou ja, best ik immers want als boer best toch niet in de gelegenheid zomaar op vakantie te gaan? Nog ver ja, akkerbouw wel. Ik ben net 14 dagen in Schotland geweest. Dus, ja, maar wie moet er dan schoefelen als er geschoefeld wordt? Nee, dus ik ben nu net de eerste keer begonnen. Ik heb dit jaar nog niet geschoffeld. Dus dat valt reuze met. Zo zwaar heb ik ze nog nooit gestaan eigenlijk. Dus ja, ben ik blij met. Want ja, dan komt hij de schijnen helpen met hakken. Dus, ja. Dat is 2 verjang. Ja, maar ja, oké. Maar, hey, is dat een... Ja, die gaat ik klaar. Nou, die heeft ze nog eens gehad, die in kans hebt. In de tuin voor. Mochten de wegen vragen naar Guus van Schmeets. Ah, ja.
Dus die denkt van mij niet gezien, mijn naam is Haas. Ja, dat moeten wij gewoon niet. En wat is C van Dicht dan? Vriendin. Oké. Het is wel leuk dat je dit soort dingen dan samen... Ja, ik hoor alle weg. Ze belden net voor best. Hoi. Morgen. Ik zeg, ik ben al door. En dit is Corby Goes en we hebben ook een zitter gaat grond liggen. Ja, als ze doorheen geest is met de auto, moesten we met een man kunnen gaan. Dus te duur in de diesel. Ja. Hoeveel is dit de akker of heb je nog meer? Ja, weet ik wat, maar ja, je kent ze niet van leven. Hè. Jong, ik heb toch geen idee Nee, van. daarover. Ze kallen wel altijd, maar dit stelt niks meer voor wat die doen. Dus, ze worden immer groter, hè? Net zoals de rundveebedrijven groter werden en de varkensbedrijven. En ja. Wordt Dus- papa ook boer? Het zijn harde tijden, ja. De winstmarge is immer kleiner. Hè. Ja. En vorig jaar over bieten geteeld te worden, de opbrengst minder, de suiker wordt minder en de prijs wordt minder. 3 dingen minder, dus zo hoeft je niet te zeggen dat er niet veel overbleef. Hè. En de tarwe, de moest ook dezelfde behandelingen doen met de bestrijdingsmiddelen. En de tarwe ook, dezelfde onkussen en maar de helft van de opbrengst. Ja. Ja. Dan weet ze dat er niet veel overbleef. Zit geen nieuwe tractor erin van vorig jaar. Moeten we met de oude tractor blijven rijden? Want hij is eigenlijk wel een nee nodig. Nee, maar ik meen dat ze wilden maar gezegd. Hè. Op een gegeven moment zijn ze nu getuigen kopen, dan weet ze dat het goed geweest is. En als het niet goed gaat, dan zijn ze met de varen ze nog jurken langer door met de oude krom. Of oude krom, met de verouderde krom, dat zou zeggen. En nu die ontwikkeling gaat nu zo snel met dat bestrijden ook, met spotsprayers, die spuiten alleen maar hoe het steekt. En dan hebben ze met een machine wat het veld overloopt met laser, dat brandt het kapot. Dus wie ze het stop doen, maar dan met laser. Dus ja, die techniek gewoon nu zo snel en dat kent ze als klein buurtje techniek niet aanschaffen. Dat is ook even een loonwerker. Dat kost klauwen met geld, denk ik. Ja, dat De is high-tech apparatuur. ja, de uitvindingen. Ja. Maar Ja, best ik zoveelste generatie boer? ik ja. Die papa was ook boer. Ja, mijn opa ook, mijn Shang was ook boer. Shane was ook boer en Shang was mijn Peter. Dus. Nee, ja, ik heb het immer meer gedaan, maar de animo gaat over. Nu ze zich allemaal met lastig vallen. Nu zijn ze weer met die stroken bezig bij die scholen en zo. En ik zei, ja, heb ze hele dure grond waar ze het vanaf moest halen, want ja, dat moet ook het opbrengen. En dan gaan ze door bestrijdingsmiddelen verboden blijken. Ze gaat, of ja, dadelijk mocht ze misschien geen mesmarie, ik weet het niet. Want, en vroeger de race met de katsplaten, raakte zoals de moeren bij de lui. En dat zijn degenen, ja, dat nu, ja. Ik heb niet de zin van over, want als je nu met de hak staan, dan komt ze met me kallen. En als je met de rugspuiten lopen wordt, dan dacht ze bij die moet je niet zijn, want dat is gevaarlijk. Ja, ze zit ook gas, nee. Er is veel over te doen, over boeren, landbouw, bestrijdingsmiddelen. Ja. Maar Ik wil ook minder en ik heb ook speciale spuiten voor, maar de zonger gaat niet. De zonger gaat niet, dan hoeven de opbrengst niet. En de marges zien al zo klein, als ik begreep. Ja. Was ik vorig jaar met de grote Ja. meegemaakt is. Ja, dat is 1 jaar dan, maar ik meen, ja, dat is wel een voorbeeld van ja, zo kent het ook. Hè. Dus ja, dan denkt ze ook van, ja, het is wel. Geen een opvolger. Nee, ja, het dient zich niet aan. Nee, je zullen misschien wel willen uitboeren nog, maar de dingen, de angelen stroeden wezen, hè. De moesten veel meer met ontwikkelingen bezig zijn en ze gaat aan de schaalvergroting doen. Ja. Alleen maar groter. Ja. Proberen nu maar het bier te krijgen, maar ja, het is allemaal niet meer te betalen. Gewoon bier kopen. Het is allemaal veel te duur. Maar er is wel kinder. Ja. Wat doen die? De dochter uit de kapsalon op het plein, dat gaat goed. En dit jaar de zoon die wordt een bedrijfje begonnen van staal, van deuren, taatsdeuren maken en zo gaat. Dat lijkt ook goed, maar net zich nu een boerderiekje gekocht in Spouwbeek, dat zijn we aan het opknappen. Dus daar ben ik ook, ja, bij vorige week was ik ook bezig, maar zeg, deze week moet ik zelf even het werk doen. En mijn jongste zoon had een grondmachine en een 9 tons rupskraan. En ja, dat is ook al dag bezig. Is het niet met de kraan, dan gaat er, zich huurt er zich goed en gaat er bij iemand anders. Nu is er 14 dagen toevallig weer bij iemand anders bezig. En als dan gaan het machine moet maken, dan neemt pap dat even repareren. Ik ben nog meer geloof voor in de werkplaats bezig. Het is niet alleen boeren, maar we doen ook zelf het meeste onderhoud. Wat te doen is natuurlijk.
specifiek wie die elektronica aan op die tractor zitten, dan moeten ze toch computers voor hebben voor uit te lezen en dat voor niet. Dus, maar dat over niet, hoop ze toch zo min mogelijk aankomt. Dus drie keer de auto die wel bezig. Ja, de gemiddelde week het te weinig oren voor die. Ja, eigenlijk wel, maar als de oeren op de teller staan al, dan wil ze vanzelf braver. Ja. Zeg, Jan, ja. Bedankt. Leuk dat ze zijn aangekomen. Ik heb nog geen koffie bij me, als ik een koffie heb. Maar ik kijk ook lekker naar het programma, maar ja, ik kijk niet dummer. Nou zitten ze er zelf in. Nu zit ik er zelf in, joh. Ik ben benieuwd. Ik geef tegen een centje als het erop komt. Of het aan te zien is, een niet alleen.